Bart, goedenavond. Ja, goedenavond. Vertel eens, wat doe jij? Ik heb een YouTube-kanaal. En ik kijk mee met bijzondere beroepen, locaties in Nederland. Er zijn mensen die je vaker hoort dan ziet. En dan gaat het vooral om de stem van deze persoon. En Edwin Ouwehand is zo iemand. Hij is al jaren voice-over bij RTL 4 en radio-dj bij Radio 10. En bij dat laatste, daar mogen we vandaag meekijken. Ja, het was een fragment van 10 seconden, maar je weet, als hij op het puntje van je tong ligt, ik zou zeggen, zing hem een beetje door en dan kom je er als het goed is vanzelf. Dat meekijken, dat begint hier in de auto. We rijden nu naar de studio toe. Jij bent onderweg naar je werk. Ja, klopt. Het is 6:15. Inderdaad. Jouw programma begint. Een uur en een kwartier dan. Dan moet ik er wel zijn. Dan ben je live. Anders hebben we een probleem. Live op de radio. Ja. Is dit ook het begin van jouw werkdag dan, of niet? Nee, mijn werkdag. Kijk, bij mij loopt eigenlijk van alles door elkaar heen. Ik ben niet alleen disjockey, maar ik doe ook voice-overs. Ja. En bijvoorbeeld ook de station voice voor Radio 10. Ik doe dingen voor RTL 4. Een adembenemende proef in Expeditie Robinson. Morgen 8 uur, RTL 4. Ja, daarnaast is je programma maken niet alleen maar je programma maken. Maar zit er ook wat voorbereidingstijd bij. Ja. Dus alles loopt bij mij een beetje door elkaar heen. Dat geldt niet voor elke disjockey, maar bij mij is dat wel zo. Bij jou wel zo. Ja. Alles draait natuurlijk bij de radio, maar ook bij jouw voice-over werk, draait om jouw stem. Ja. Jouw stem is jouw werk. Ga je daar op een speciale manier mee om met jouw stem? Nee. Helemaal niet? Nee, ja, ik heb wel gemerkt dat mijn stem niet heel erg kwetsbaar is. Dat is gunstig. Wat ik wel merk is, nu ik wat ouder word, dat in de winter dat ik vaker wat last krijg van mijn stem. Okay. Dat ik denk van oké, het wordt wel iets kwetsbaarder. Ja, ja, ja. Maar het mag zelden dat ik... Kijk, het is natuurlijk heel vervelend als je verkouden bent. Voor radio begrijpen mensen heus wel, je bent ook maar een mens. Ja. Maar een voice-over die verkouden is, ja, dat is natuurlijk niet erg handig. Nee. Want dan klink je nogal nasaal. En dan denk ik ook dat je al snel denkt van, hadden ze niet even iemand anders kunnen nemen ervoor. Maar jij gaat niet, jij zit niet dag en nacht aan de gemberthee en dat de wel. Televisie wel eens zitten. Nee, dat niet. De backup studio. Dit is de backup studio. En wat houdt dat in? Een backup studio? Een backup studio houdt in dat als je uit de gewone studio moet vanwege omstandigheden. Ja. Laat iemand een glas water in de mengtafel vallen, dan kunnen we hier snel het programma overnemen. Het houdt ook in dat je een interviewtje op kan nemen. Of nou ja, er worden hier ook soms podcasts opgenomen. Noem het allemaal. Okay. Ja, aan de andere kant zit de tafel natuurlijk, hè? Dat noem jij de tafel. Ja, dat dit noem is ik de tafel. Tafel. Ja. Nou, wat wel heel leuk is om uit te leggen is dat je hebt hier een mengtafel waar je heel veel op kan. Mm-hmm. Maar tegelijkertijd kan je deze tafel ook nog eens een keer verdubbelen. En dat kan ik je uitleggen. Okay. En wat de reden daarvan is. Kijk, stel, ik heb nu een plaatje lopen hier. Mm-hmm. Dus er staat 1 veder open. Al die bronnen hier, al die andere bronnen, zoals die microfoons en jingle players en noem het allemaal op, die staan in een zogenaamde rekdump. Je ziet al die rode lampjes hier boven die bronnen branden. Ja. Behalve boven deze twee, want hier komen over het algemeen links en rechts de muziek uit. Dat zijn die twee groene schuiven. Ja, die groene deze peders. Zeg maar. Ja, die, okay. Navigator A en Navigator B. Ja. En alles wat daartussen zit, dit zijn microfoons. Hier komt het nieuws uit. Reverb, dat is een galmpje. Ja. Telefoon, een opnameapparaat, jingle players. Dit is ook weer dit paneel waar je ook allemaal weer jingles in kan zetten. Mm-hmm. Maar door 1 druk op de knop kun je al die bronnen kun je selecteren, die in het rood staan. Dan gaat dit gewoon door, die Navigator A en B. Ja, dat is de uitzending, zeg maar. Dat zijn de belangrijkste. Maar de microfoons, alles wat ik dan doe, hè, als ik daar gebruik van maak, dan wordt dat allemaal buiten die bron om, kun je dat gebruiken. Dus, okay. Dus je haalt alles eraf, ja. Maar de feitelijke uitzending gaat door. Dus je kunt hier van alles doen, terwijl je muziek loopt. Ja.
Praten met luisteraars, jingles beluisteren. Dat kan sowieso wel, want je hebt ook de voorluistering. Ja. Maar feitelijk heb je gewoon een tweede apparaat binnen dat apparaat. Ja. Waarmee je van alles kunt opnemen en kunt doen en met luisteraars kunt praten. Maar tijdens het radioprogramma. Tijdens het radioprogramma. Ja, en bij jouw stijlprogramma waar mensen platen kunnen aanvragen, is het helemaal vakmanschap. Dan weet je namelijk niet wat er van tevoren gaat komen. Dus moet je al die dingetjes, overgangetjes maken, voorbereiden. Dat moet je ter plekke doen. Ja, ja, dat klopt. Ja. Ah. Ja. Ja. Ja, dus het is best wel even schakelen. Ja. Je moet echt je kopje erbij houden. Wat en dan sta jij ook nog hier tegen me. Nee, ja, maar sorry, je hebt ja gezegd. Ja, ik heb ja gezegd, ja. Zal ik je nu even meenemen naar de studio waar op dit moment het programma nog voor mij plaatsvindt? Ja, ja, de echte studio. De echte studio, ja. Dit is de studio van Tien. Hallo jongens. Hallo. Hey. Hallo. Er hangt smakelijk. Weer een heerlijke pizza geur. Ja. Smakelijk. Soms zeggen ze wel eens dat een beetje reuring in de tent geen kwaad kan om tot bepaalde resultaten te komen. Maar bij deze groep werden de fetes gewoon uitgevochten in de liedjes. Hè? Want in Go Your Own Way zaten gewoon rechtstreekse boodschappen van, nou ja, in dit geval Lindsey Buckingham aan Stevie Nicks. Want hun relatie was geëindigd en hij had zoiets van, joh, ga gewoon weg. Want ik moet door. Dit is het systeem waarmee we dus werken. Dus hier kun je vooraf al, en dat doe ik ook vaak al, zeker voor het eerste uur, overgangen maken. Dus straks als ik begonnen ben, we openen straks met Irene Cara, Fame. Mm-hmm. Nou, dat liedje loopt af. Daarna wordt er nog een liedje gedraaid met wat vormgeving ertussen. En vormgeving wil zeggen, hè, een jingle of een sweeper, zoals we dat noemen. Ja, zodat de herkenbaarheid van het radiostation. Waar in ieder geval het radiostation genoemd wordt. Ja. En dat je weet waarnaar je luistert. Dat ja. je denkt, hey, is dit wel Tien? Nou, het is Tien. Radio. Radio 10. Dat ben jij ook nog. Ja, dat ben ik ook nog. Helaas toevallig. Een beetje vervormd, maar ja, dat ben je ook ja, nog. Ja. Ja, er zit een effect op. Kijk, ja. Dit is het liedje waar we uitkomen. Dit is Fame van Irene Cara. Dit is die sweep. Mm-hmm. He, daar kun je dus ook mee schuiven. Je kan er ook nog een laag opleggen eventueel. Want ik kan hierboven kan ik nog iets neerleggen. Even kijken. Moet ik even dit opschuiven. Zo heet een name drop zitten we nu. Kijk, hier kan je bijvoorbeeld. Ja, niet dat het zo hoort, maar. Nee, maar even laten zien dat er nog een laag bijgezet kan worden. Ja. Met een. Radio 10. 10. Ja, ik haal hem nu weer weg. Mm-hmm. Want ik heb dit al vanmiddag al voorbereid ja. op afstand. Dit kun jij dus thuis voorbereiden, ja. die overgangetjes. Ja. Dit is met name voor het eerste uur van jouw programma. Waarin jij weet welke muziek er gaat komen. Want er is van tevoren precies. op nagedacht. Er is een playlist, ja. ja. En ja. nu hebben we het met name over de muziek. Muziek voorbereiden, overgangen, dat soort dingetjes. Mm-hmm. Heb jij nou ook van, hey, dit nummer ga ik draaien. Daar moet ik wat over weten te vertellen, bijvoorbeeld. Ja, en dat zit ook deels natuurlijk wel in de voorbereiding die eerder op de dag heeft plaatsgevonden. Ja. Waarbij je een stukje op de actualiteit gaat zitten. Soms ook juist op zoek gaat naar wat... Iets wat actueel is over Adele, als je die draait bijvoorbeeld. Ja. Natuurlijk is het wel leuk om andere dingen te zeggen, maar het is wel heel leuk als je het een beetje in het nu kunt trekken. En dat zal dan straks ook blijken als ik aan mijn programma begin. Ja, dat ik daar wel van tevoren over na heb gedacht. En doe je dat ondertussen ook nog, of niet? Ja, tuurlijk. Ja, het is een combinatie van. Ja. Ja. Radio maken is eigenlijk altijd, ja, het is live, dus je moet ook altijd je gevoel laten spreken. Ja. Maar bij radio is natuurlijk wel belangrijk, waar ga je erin? Maar nog veel belangrijker, hoe ga je eruit? Ja. Je moet van tevoren al weten waar je eindigt. Want als je dat niet weet, ja, waar eindig je dan? Nee, maar dan wordt het paniekvoetbal. Je denkt, ja, ik ben ergens aan begonnen, maar ik weet niet hoe ik moet eindigen. Ja. Sommige plaatjes klinken echt lekkerder. Ja. Als je ze op de radio hoort. Als je een discjockey erover hoort. Die het, niet iedereen zal het daarmee eens zijn. Maar dat is wel onze functie, ja. zeg maar. En voor om het gezelliger te maken. Die hebben Spotify, die kunnen het zelf lekker aanzetten. Precies. Maar je wil ook verrast worden. En je ja, wil nou, ook geïnformeerd worden. Je wil geëntertained worden. Ja. Als je naar Tien luistert. Ja, vooral als je naar Tien luistert. Vooral als je naar Tien luistert, ja. Ben jij echt begonnen bij het voice-over werk? Of ben jij begonnen bij de radio? Nee. Ik ben begonnen met de radio. Oh, oké. Okay. Ja,
eigenlijk bij een piratenstation, hè, zoals je dat vroeger had. Ja. Maar de radiopiraat was ik een jaar of 16 of zo, toen begon ik daarmee. Vanuit jezelf of echt bij iemand? Nee, via een vriendje van school die dat al deed. En die zei, kom eens kijken. Ja. En toen kreeg ik het radiovirus te pakken, zeg maar. Zeker. En wat is dat dan, dat radiovirus? Wat... Kun je dat uitleggen? Ja, ik denk dat je niet zozeer... Tenminste, ik was me op dat moment niet heel erg bewust van wat voor een wereld dat was. Mm-hmm. En soms heb je dat wel, hoor. Ik hoor wel ook van collega's van die als kind zijnde al met een platenspeler zaten en al druk bezig waren met van wat ze graag wilden worden, namelijk bij de radio. Dat had ik totaal niet. Ja. Maar ik kreeg het wel heel erg te pakken toen ik daarmee in aanraking kwam. Door een vriendje van school. Ja, door iemand anders dus. Ja, zei door iemand anders. Dit is leuk, dit zou jij ook moeten... Ja, precies. Oké. Okay. Ja. Dus dat radiovirus, dat is... Het heeft iets... Radio heeft sowieso iets magisch, toch? Radio heeft iets magisch. En dat is ook dat ik denk van ja, het is leuk dat jij met mij meegaat. Ja. Maar het is ook een valkuil voor veel mensen. Die hebben een gevoel bij de radio. Ja. En dat gevoel kan ook wel een beetje... afbrokkelen, doordat je dan ziet van, oh, is dat het? Ja. Want uiteindelijk eindig ik in een kamertje met een microfoon en een grote mengtafel. En dat is het. En dat is het. Ja. Ja. En beetje, je moet sfeer maken. Ja. Maar soms is dat ook in een gebouw waar op dat moment niet zo heel veel mensen zijn. Waar ze niet de polonaise lopen. Ja. Terwijl, ik wil niet zeggen dat je als disjockey moet klinken alsof je de polonaise net gelopen hebt. Maar afhankelijk je moet van de zender die je nee, maar je moet natuurlijk wel een beetje sfeer maken. Dat is wel belangrijk. Net hebben we de oproep gedaan voor herkende hit. En via de app komen de berichtjes achter elkaar binnen. Er zegt iemand Wham, wake me up before you go. Een gokje, dat is niet goed. Daaronder staan wel een aantal keren Bruce Springsteen al. En dat is inderdaad het antwoord. Dus een van deze mensen die ga ik bellen. Die ga je bellen? Ja, ja die want ga... die winnen die prijs. Die ga je blij maken met... Met een Radio 10 dopper. Kijk eens. Ja, maar dat is een heavy dingetje. Ja, is dat zo? Nou ja, dat vinden mensen wel leuk om te hebben, ja. Ja, uiteraard. Als je het je favoriete radiostation is, vinden mensen dat leuk. Ja. Ja, en dat is zo, want anders hebben ze niet. Inderdaad. Werkt. Ik ben tijdens dit programma gevolgd door Bart Leidsman. Bart, goedenavond. Ja, goedenavond. Vertel eens even, wat doe jij? Ik heb een YouTube-kanaal. En ik kijk mee met bijzondere beroepen, locaties in Nederland. Dus je belde mij op en je zei van, joh, ken je nog iemand met een bijzonder beroep? Ik dacht, daar wil ik wel eens, wat doen jullie radio-dj's nou? Heel op zo'n dag, ja. Dat is wel een confronterende vraag, hoor, als je die krijgt. Dat snap ik best. Dat was al, zo werd de toon al gezet aan het begin van de avond. Van, ja, wat doe je nou de hele dag? Geef daar maar eens antwoord op. Nou ja, ik had me wel voorbereid, dus ik denk, die vraag gaat komen. Nee, maar ik heb Bart over van alles bijgepraat. En het leuke is, als luisteraar kun je daar binnenkort ook wat van meekrijgen. Zeker. En sterker nog, je kunt nu al op jouw kanaal kijken. Ja. Nog één keer, dat kanaal heet... Weet je dat ook weer. Weet je dat ook weer. En het grappige is, het kwam toevallig van de week ter sprake. Hè. Ik sprak Jonathan van de week. Ik zeg van, joh, komt vandaag of komt morgen een jongen mee. Die komt wat filmen hier en daar. En toen zei hij van, nou... Ja, ik heb een filmpje van jou gezien. Dat ging over die luchtfoto's, hoe luchtfoto's zie je wel, worden gemaakt. Dat is de video. Daar is het mee, niet mee begonnen, maar daar is het groter mee geworden. Met de vliegschijven. Ja, met de vliegschijven en de speciale camera's die daarop gekalibreerd worden. Ik vond het razend interessant. Dus, hij heeft reacties over de hele wereld erover. Ja, eigenlijk, op een gegeven moment is het opgepikt door Amerika. En door een Brit die vooral in Amerika actief is. En die op een gegeven moment kreeg reacties. Hello from France and from Britain. En het is... groots gegaan. Dus jij hebt s'avonds nog als een gek Engelse vertalingen zitten tikken? Ja. Serieus. Maar vond je het een beetje leuk? Ik vond het heel bijzonder. Ja. Dat wat je meekrijgt als luisteraar, dat is één ding. Maar er gebeurt zoveel in de voorbereiding in de studio hier. Wat je niet meekrijgt, maar wat er wel zorgt dat het programma en dat de zender gewoon dat die lekker luistert. En jij gaat ervoor zorgen dat de luisteraar die naar dat filmpje gaat kijken, dat die wel denkt van nou. Die gasten doen meer dan alleen maar met een poot op tafel zitten. Ja, dat is wel mijn insteek. Ja, oké. Ja, ik ga het proberen. Moeilijk in de montage waarschijnlijk, maar je gaat het proberen. Hij heeft heel veel gefilmd, dus er zijn heus wel een paar momenten dat je denkt van zo, er wordt echt wel gewerkt. Ja, ik heb net nog even zo een beetje water op mijn voorhoofd gedaan, dat het lijkt alsof ik zweet. Dat het lijkt, ja. Goed, laat verkeer ik zo dadelijk. Nou ja, dan weet je ook weer wat een nationaal radio-dj doet. Ja. Dat is het dus eigenlijk. Jij hebt voor duizenden mensen net gesproken. Je staat wel alleen in de studio. Dat, heb je het gevoel dat mensen naar jou luisteren? Ja, dat gevoel heb je wel, ja. Hoe voelt dat, zeg maar?
Ja, het is niet iets wat je bewust voelt. Nee. Nee, dat niet. Maar je hebt natuurlijk wel het gevoel dat er aan de andere kant wat gebeurt. En dat zie je natuurlijk ook aan de reacties die je krijgt. Ja, en de appjes die je binnenkrijgt. En de foto's en de dingetjes. Ja. Ja, leuk. En dat gevoel moet je ook wel hebben, want anders dan zit je iets te doen in een kamertje. Dat je denkt, wat ben ik nou eigenlijk aan het doen? Ja. Dus iedere avond, maandag tot donderdag, 7 tot 9 op Radio 10. Ja. Top. Edwin Ouwehand. Dus dank aan Radio 10 dat we sowieso hier mochten filmen. Check weetjedatookweer.nl voor meer informatie over deze video's. Daar kun je ook lid worden, net als de mensen die nu in beeld staan hebben gedaan. Dankjewel daarvoor. Bedankt ook voor het kijken, want ik zie je heel graag in de volgende.